mensen. We zijn hier toegekomen bij bunker CR. Zoals je zien, zal het niet zo makkelijk worden voor hier binnen te geraken. Is er een schietclub? Hoi. Dat is een code en er staat op dat die code regelmatig veranderd wordt. Hier? Oké. Hier is dus een schietclub. Oké, misschien moeten we dan gewoon toch maar het puntje volgen dat we gehad hebben voor op de kaart. Maar het is dus geen twijfel dat dit onderdeel is van een grote bunker. Dit waren waarschijnlijk vroeger de schietstanden van de bunker zelf in de tijd. We zullen eens verder kijken. Want onze GPS-mark die stond hier toch nog ietsje verder. Maar we zijn hier al gestopt omdat we dachten dat het hier was. Ik denk dat we de poort van het fort van de bunker gevonden hebben. Het was nog wel een heel eind van waar we er net zaten. Daar staat een gebroken telefoonmast of een prikmast. Ja, en daar is iets te zien. Oh ja. En dat lijkt me wel een bunker. Vies begint. Is dat die? Nee. Oké. Hoe moet ik hier dus best steken? Ja, dat is koud zeg. Zelfs dat ze die gaten niet gemaakt hebben. Nog iets pak? Check die deur. Fermez la porte, s'il vous plaît. Holy moly. Lukt het? Een schietgat voor als iemand voor de deur stond. Dit is wel een geschifte bunkermaat. Pas op voor die lift, hè, want die wil heel diep zijn, daar is ik zeker van. Kijk, dat was waarschijnlijk een transportsysteem voor munitie binnen te brengen. Holy fuck, man.
Wat? Ja, nee. Wow, joh. Dat is het diepste, maat. Deze bunker die was onderdeel van de Franse Magnio-linie. Wat gebeurt er? Maar deze regen, allee, dat is toch redelijk veel. Schat, niet te dicht aan die kant. Oh, hey, dat gaan we toch niet doen? Hier, de ton al de hele tijd, hè, Jones? Kom zitten. De ton dat we voelen, super gevoelig. Dat is een trap op. Schateken, alstublieft, hè. Wil je oppassen? Eindelijk beneden toegekomen. En je moet zien van waar we komen. Je ziet de bovenkant zelfs niet meer. Nu zitten we helemaal beneden in de bunker. Hier is de lift, inderdaad. Het is hier super creepy en het is hier echt niet meer in te stoppen. Wat gaan we doen, maar? Links en rechts. We moeten over zo'n buis en dat is goed. Dus kijk aan. Zeg, moet je over. No choice. Damn. Kom mee. Schiet genomen? Oh man, Pas op, want deze plaat ligt er niet goed op. Zijn. Een soort werkplaats weer. Ja. Oh, motoren, jongen. Ja? Wow, joh.
Gigantische motoren. En ik zweer het, we zitten hier zeker 1,60 meter onder de grond. Hè. Gigantische motoren. Hè. Maar niet veel plaats om te stappen, zie je. Geschift, ja. Geschift. Kijk, die uit laten lopen hier naar boven. Via een van die buizen die we er juist zagen lopen waarschijnlijk. En hier zat waarschijnlijk een enorme alternator voor stroom op te wekken. Hier zie je de behuizing van een alternator liggen. Maar ja, hier zie je de as. En die zit dus vol met koper, maar uiteraard is het koper verdwenen. Man. Dat is wel zotjes om dat te vinden. Hier hebben we er ook gestaan. Hier is een volledige motor weggehaald. Kijk die oude motoren. Daar is ook nog een deur. Opslagtanks. Misschien voor brandstof. Wat is er te zien? Ik weet niet, daar is ook zo'n deur. Zo'n tafeltje nu. Dat is ook eens. Dat is de stad? Ja, precies hè. Dat is de cel, ik moet eens kijken. Dat is het gevangen. Wat zie je? De gevangenis? Dat is de cel. Een tafeltje, ja. Dat is piepklein, ja. Hier zullen de brandstoftanks zijn. Riekt je toch al? 49 kubieke meter mazout. 4 tanks. 200 kubieke meter mazout staat hier. Allee, als we vol zaten. Hè. Hier. Dat is serieus slot, hè. Het is, Oh, zeg, dat was je. Oh, 4 pinnen in de muur. 4 pinnen in de muur. Die lampjes uit. Die vergrendeling die werkt hier gewoon nog na al die jaren. Weinig moeite. Akkoord, de deur zit wel nergens meer in. Maar de vergrendeling werkt nog. Dit is een geschifte gang. Zeg maar, ik heb maar één terug met wat hier is. Je ziet dat hier treinspoortjes in de grond lopen.
fuck. Is het hier? Die hekken, jong. Shit. Wat moesten die hekken tegenhouden? Ah, zijn we hier gewoon terug? Ja, ah ja, oké. Ah nee. Nee. Is het anders? Iets anders. Hier is het. Jawel. Mag ik geen foto's trekken? Ja, ze biedt als we naar buiten gaan. Maar ik denk dat dit toch wel hetzelfde, jawel. Hier zitten we terug op die motoren. Ja. Ja. Hier zitten we terug aan die motoren. We gaan inmiddels verder in die lange gang hier. Holy fuck. Wat is dat? Ah, dat is dat aan de andere kant. Ja, ik wou er juist naartoe, maar dat was wat te gevaarlijk van kinder. Ach, kijk. Beetje scherp proberen stellen. Hier lag een serieus, ik denk dat we hier zijn. We hebben nog niks gezien, hè. We hebben nog niks gezien. Dit is alleen maar elektriciteitsvoorziening. En om de grootte te zien en een omvang, denk ik dat hier een gigantische bunker ligt, ze maat. Is nog vaarzer? Wat is dit? En? Ik kon niet al uitvoeren dat die speet was. Wat een fucking lange gang. Ja man, waar zitten wij in godsnaam? En hoeveel verder gaan we nog gaan? Shit, ja. Dan worden we een keer blijven van de mensen. Kamers. Die klinkt het wel. Hier mocht ik komen slaan.
Dat zijn allemaal kamers. Ja. We zijn inmiddels terug in de gang waar dat we in vertrokken zijn. Maar nog steeds verder aan het wandelen van de uitgang. Zullen we vertrekken geweest zijn? Wasbak. Ja. Natuurlijk, ergens is het logisch dat hier een elektriek zit, diep onder de grond. En dat hier de mensen slapen, ook diep en veilig onder de grond. Maar ik denk dat het nut van die bunker toch wel vlak onder de grond is. Dus waar we daar juist binnen gegaan zijn, Een klein putje die terug. ja, misschien dat we daar wel meer van zien. Want ik denk dat dit gewoon kamers en kamers en kamers. Veel in de kelder. Stokageplaats. Oh, kijk, allemaal die elektriek. We zijn wel aan iets, hè. Ja, het is nog een wissel, ja. Rechts naar links naar rechts. S. We blijven gaan of hè? Of gewoon terug en de verdiep hierboven gaan bekijken, het eerste. Ik heb even kelders genoeg gezien. Hallo. We hebben hier nog niks gezien, denk ik. Hier staat een pijl S. Naar daar. Sortie. Naar daar. Oei, pas op, want als ik daar ben, bien, dan zie je. Wij worden daar. Hier, dat is terug naar die kamers. Dat is de lange gang waar we er juist voorbij gelopen zijn. Ja, inderdaad, ja. Weer al gigantische tanks. Toilet. Toilet voor de soldaten. Kijk. Hier kan de pisken doen. Weer een wissel. Inderdaad. Godverdikke zeg. Hier is wel direct iets te zien. Oh. Werkplaats voor de karretjes. Kijk, een werkplaats voor aan de karretjes te werken. Dat is meer goed. Niks.
Hè? Ja, maar ik weet dat je graag naar buiten wilt, maar we gaan weer allemaal reacties krijgen van gaat dat niet gezien en gaat dat niet gezien. Er staan wel nog altijd pijlen op de muur, maar daar ook, hè. Maar hoe ver gaat dat nog? Schijnt er eens, hè? Dat is echt ver, hè. Hoort dat? Hallo? Hallo? Goede. Nog één keer verder gaan tot daar iets tegenkomen? Dat is goed. Ja, sorry hè, kijkers, maar we kunnen hier echt niet heel de dag spenderen. Hè. We gaan boven nog eens kijken aan de trap. Sst. Hoor je precies iets? Schijn eens. Fris, hè? Is er iets? Station ook nog, hè? Dat is hier inderdaad een soort station. Scheidkot, hè? Allemaal weer flessen in te leggen. Ah, nee, ik denk dat er patronen gelegen. En die mensen hebben mij niks. Dat is munitie, maar dat is een nul. Dat is een munitie dat die rondgebracht hebben, maat. Het is hier wel een beetje geschift. Wat? Nee, het zal wel leeg zijn, geloof ik. Overal dan hier, of wat? Ja, waar zit die? Hé, Hè? ik zit hier. Ah, Ja. rails. Ja, hier hangt ook heel het systeem. Als je met een katrol naar binnen doen, ook vallen, hè? Wat zijn dat, joh? Explosie weer in de muren, of wat? Kijk daar eens. Verwarmd. Nee, nee, nee.
er al een klein beetje bij aan het geraken eigenlijk. Het is wel leuk, maar... We zijn eindelijk terug buiten geraakt uit deze machtige bunker. Dit was echt een vet avontuur en we hebben nog geen 10% van de bunker gezien, ben er zeker van. Misschien dat we nog wel eens terugkomen samen met de Kurt, want we weten gewoon zeker dat Kurt dit ook had willen zien. Oh. Maar voor nu gaan we verder naar de volgende locatie, jongens. We zien jullie daar. Tot de volgende.